ben hier in de repetitieruimte en hier zijn de mannen bezig met het repeteren van een nieuwe voorstelling. 3 keer Alaaf. Carnaval komt van het Italiaanse carne levere, oftewel het wegnemen van het vlees. Daar is weinig meer van over. Hedendaags carnaval is een hedonistisch feest. Een modern baganaal. Liefdes ontstaan, huwelijken breken evenals botten en harten. Er wordt gelachen en gehuild en bovenal vergeten we 4 dagen alle ellende en dompelen we onszelf onder in sloten bier en elkaar. In 3 keer Alaaf komen alle aspecten van de carnaval voorbij. De grenzeloosheid en de poëzie, de liefde en de lust, de humor en bovenal de muziek van Rowan Hesse die diep geworteld is in dit volksfestijn. Zing, lach en huil met ons mee en je verlaat de zaal of je 4 dagen keihard hebt gefeest. En deze keer gegarandeerd geen kater. Kijk op rowanhesse.nl voor de speellijst.